het boek waar we hier dwang gaan is Tiemen op de Tegel. Tiemen op de tegels. Dus wie neem je mij met het verhaal van Tiemen op de tegels? Hier komt het. Zo. Zusjes. Tiemen op de tegels. Gies mij de boetentaarheid? Vreeg Tiemen. Hij scoorde van nee. Maar hier is het beloofd, zei Tiemen. Ik had net ontierd, zei hij. Wol op een stoeptegels bleven, hè? Waarom? Vreeg Tiemen. Omdat het gevaarlijk is om van de tegels af te gaan, zei hij. Dus doe ging Tiemen alleen naar boeten. Boeten wie een straters. Is dat? Waar staat er hier bovenop? Stenen. Nee, op de tegels. Hier staat bovenop de tegels. Dat moest van hij toch? Op de tegels blijven. Ja. De straters wonen het team van het tegelstillen. Ik moet op de tegels blijven, zei Tiemen. Van waar? Vregen de straters. Van us? Heid. Van us heid, zei Tiemen. Oh, nou, dan is het goed, zijn de straters, hè? Boeten wie ek een vrachtwagenchauffeur. Hij wordt team van het tegelstillen. Ik moet op de tegels blijven, zei Tiemen. Van waar? Vreeg de chauffeur. Van us. Heid. Dan is het goed, zei de chauffeur. Shit, trot eruit. Oh, laat het papier niet vallen, is dat? Oh nee. Zit er achter op de kerk. Oh, hij draaft je door, is dat? Nee. Oh, is je Tiemen achter op de vrachtwagen zitten boven op de tegels? Je pakt de step. Op een step erachter. Dus je motor en een bus. Tiemen die je net gevaarlijk. Want hij bleun op hè? Tegel. Tegels. Krijgt zat hij zijn hier. Hier is je. Hij die had de strop dat die vleert hem al haast al. Ja. Boeten wie een ek havenarbeiders. Ze doen een team van het tegelstillen. Ik moet op het tegels blijven, zei Tiemen. Van waar? Van uw heid, zei Tiemen. Oh, nou, dan is het goed, zijn de havenarbeiders. Tje, maar is de shit. Pak hem gewoon maar de grote griep erop. Til hem op de boot. Zie je dat? Ja. Hij stroekelt je nog. Die riet je een peel hoor, hey, met de step. Maar daar is de auto. Oeh, dat is de auto. Ja, dit krijgt te let, hé. Tja, ze zet hem boven, of ze wil hem eraan pakken, maar dat wilde net, hè. Ja. Neem hem mij met die griepen. Zie je dat? Ja. En zet hem bovenop. Op de boot. Oh, hij draaft door het zebrapaard. Tja, en hoe pakt hem dan bij de boksen? Ja. En Tien blijft mooi rustig zitten. Ja. Maak het 10 minuten. Boeten wie echt een kapitein. Hij wordt team van het tegelstillen. Ik moet op de tegels blijven, zei Tiemen. Van waar? Vreeg de kapitein. Van uw heid. Van uw heid, zei Tiemen. Nou, dan is het goed, zei de kapitein. En dan zit Tiemen bovenop het schip. En hij rent door zin. Ah, Tiemen! Hey. Tiemen die onder de bregen terug. Tiemen zien hij wie ik boeten. Mooi, dat is nog kabist, roept Tiemen. Wat dacht hij? Ik zal die redden, roept Tiemen zijn heid. Hij klimt door de bregen. Hij hing het onder de bregen. Zei Tiemen. Plons! Tiemen zien heid voor ieder wetter. Dus doe kon Tiemen hem redden. Tje, de kraan en een visje ter sas in heid uit wetter wij. Ja. Hij had maar in je schoen, hoor, zus dat? Ja. En de broek is steken. Oh. Heid van Tiemen. Dat haast er nou van, hè? Als het van de tegels aangiest, zei Tiemen. Maar goed dat ik in de buurt weer. Oh, daar leidt er. Ja, Tiemen zit nog steeds op de tegels. Ja. Die hij het zelf zijn en dan gaat hij het zelf van de tegels af. Valt er in het water. Ja. En dan varen ze heen te jaren. Bij de zonsondergang heet dat. Die gaat de zinnen naar beneden en dan wordt het nacht. Dat is een mooie loft. Mooi Ja. peerse loft. Ja.
En toen weer het boekje?